Yo, de mensen, LinkTech en welkom terug bij dag 4 en tegelijkertijd dag 5 van deze awesome kerstmiracle van deze supercoole special Minecraft map. Elke dag gaan we gewoon weer lekker special spelen en vandaag ben ik hier samen met Sylvextrium. Oftewel, altijd compilaties. Yay! Yeah. Goed, in ieder geval, we zijn bij challenge 4 en daarna gaan we challenge 5 doen, maar ik hoop dat challenge 4 heel kort is. Oh, we hebben alleen torches gekregen. Oh. Wat zou de opdracht zijn? Aan jou de eer om een knopje te drukken. Wat moeten we doen? Ah, wat zegt hij? Oh, ik weet het niet. The world is starting to become very gingery. Lekker. Okay, go and stop the gingerbread man before it case and in oh injury. Het is echt gewoon die eerste dat echt gewoon voor. Like, what the fuck? Oké, go to the gingerbread cave op die coördinaten en stop de gingerbread man from taking over the world. Ik heb trouwens een cave gezien, ergens. Stop the gingers. Stop the gingers! Narnia! To Narnia! Ik denk hier. Ik heb geen flauw idee. Hier staat, hier. Wat is dat voor woord? Dit komt wel. Caution. Gingerbread cave. Ja, yeah. Hier is een man. God. Oh, kijk hier! Oh, een wolf. Hallo, meneer wolf. De wolf. Hallo, meneer de wolf. Ja. En voor mij zie ik helemaal geen gingerbread. Nee, oh, kijk, de gingerbread! Oh my god! Kill it! Kill it! Kijk, afstand. I got him. Oh, nu naar deze deur. Nu zit je vast, of niet? Zit je nu vast? Yep. Voilà, okay, let's go. Kom. Ja, maar nu ben je er. Kijk, ik kan je er nog uit laten. Kom. Nee. We moeten 20 rotte flash en 20 bones in de hopper stoppen. Ja. Maar ik weet niet of mensen of dingen gaan spawnen hier. Nee. Oh, hier, mob spawning starten. Ja, maar dat kan toch niet op peaceful? Alright, let's go. Hij staat niet meer op peaceful. Oh, oké. Okay. Maar denk hoe gaan we die doodmaken dan? We hebben helemaal niks. Dat maakt niet uit. Ah! Oh, daar zijn ze. De gingerbread. Fight me. Hier, fight me met gingerbread. Oh nee, help me. Alright, kill them. PvP. PvP. Ah, het is oké. Okay. Oh, ze komen er allemaal aan. Oh my god, ik ben bang, man. Ah! Nee! ik ben besproken! Oké. Wacht. Ik heb een idee. Hier, meneer! Ik kom hier. Oh, je bent al dood. Oké. Maar ik tap naar mij, snel. Nu nog kan. I'm killing them. Oké. Hier. Take my sword. Ik blijf wel hier take zitten. Take my sword, my soldier. Ik ben dood. How could you? Ik ga ook dood. TP, snel! Nee, ik ben op tijd. Oké, waar is mijn zwaard? Mijn gingerbread! My poor gingerbread! Oh, nee, shit. Oh, fuck. Oké, dat is mijn zwaard. Dit is moeilijk. Ik heb mijn zwaard gevonden. Het is super moeilijk. Die skeletons doen het hem gewoon, weet je wel. Snel onder Hoe moet je dit doen überhaupt zonder zwaard? Ja, echt? Like, how? Hoe dan? Heb je niet? Er zijn wel MLG die mensen die kunnen. Oh my god. MLG pros, jongens. MLG. Pro's as fuck. Oké, waar is mijn zwaard? Heb jij mijn zwaard? Ik veel. Ik sta hier. Oh, ik heb hem. Gooi snel de kabel. Shit in, joh. Oh, mini zombie! Hij heeft jouw zwaard gepakt. Ik heb hem gekild. Oh, ik ben dood. Nee, ik heb het zwaard weer. Oh, ik heb ook een zwaard. Hoeveel van die rotten flash shit heb jij? Weet ik veel. Hoe ziet het er überhaupt uit met deze texture pack? Ik weet het ook niet. Het is een van de kaartjes zijn het. Ik heb. Oh. Hoeveel heb je er? Niks meer. Ik ben dood. Maar ik had er 4 of zo. Hoeveel moet je er hebben? Ik heb een boog! 20. Fuck you! Snipe ze! Oh. 360! Blok het. Alright, ik heb heel veel rotte flash. Hier. Ik gooi er alvast 12 in. Holy shit, man. Dit is moeilijk. Ja, dit is ik had niet verwacht dat het zo moeilijk zou zijn, die gingerbread. Dat ze ons zo dood laten gaan. Oh, je slaat me dood, man. What the fuck? Ik doe misschien op je. Heel misschien. Weet niet zeker. Vrede. Het gaat om kerst. Oh, fucking hell. Oké, stop al je shizzle er vast in. Ja, voordat ik weer doodgaat. Ik heb het. En ik spreek meer uit de waring. Wat is dit? Oh, dit is full armored. Ik dacht dat jij dat was. Aan, man. Hij moet dood. Gingerbread man, what are you doing? Oh, kijk, ik heb een helmet. Nice. I'm protected, all bones my god. Have been collected, man. Wat? All bones have been collected, staat er. Nice, all bones. Dat betekent dat we alleen nog gingerbread moeten. Oké, maar dat heb ik niet. Die rotte flash. Heb je rotte flash? Nee. Oh, heb je geen... dan een zombie. Ja, we rekken hem. Oh, je hebt een helm gewoon gekregen. Ja, die heb ik uit die zombie of... Nice. Gekregen. Oh, fuck. Niet doodgaan. Oh, yeah. Ik heb er 2 in gestopt. Kijk, dit is de best idea ever. Oh, nog 1 hartje. 1 hartje. Pas op. Check dit. Oh, kijk, we hebben ze. We hebben alles. Ah, yay. En nu? Denk gewoon hij is open. Ah, yes. We kunnen terug. Get wrecked, mate. We kunnen terug. Mooi.
We made it. We hadden hier eigenlijk nooit heen moeten gaan, maar dat maakt niet uit. Echt hè, maar we hebben het gedaan, man. Wat een drama. En we hebben nu de cookie. Ja. De gingerbread. Ik heb de gingerbread in mijn hand. Oh my god. Oela boela. Moet je altijd doen. Oela. Ik hou meer van offeren. Wacht eventjes, de item frame mag die hebben. Kijk eens. En even kijken, daar doen we dan. Wat gaan we erin doen? Een bone van de gingerbread faggots. En jou, leer, om te doen. Waarin doen? In je kontje. Aan je paard. Hiernaast mag je hem zetten. Kom, okay. Go. It's your honor. Dadelijk als het paard het op. Wat heb je dan? Goed. Oké. Okay. Waar staat hij scheef? Stop it. Weet ik niet. Hij staat alleen maar scheef. Oké, staat aan. Oh, oké. Okay. Sorry. In ieder geval, jongens. Dit was de vierde task. En we gaan door naar de vijfde. Yeah. We hebben dus 1, 2, 3, 4 challenges gehad. En we gaan nu meteen de vijfde achteraan doen. En die zit natuurlijk op de bovenste etage. De bovenste bedoel ik 1 etage hierboven. Wat een kut. Ja, echt. Ik wil het net zeggen. Goed, hier zit trouwens een plaatje van een chest. En wat erin zit, is een chest. Wow, how convenient. En sticks, en coal, en red wool, en lime wool, en glass. En crafting tables. 64 craft tables. Enchantment tables. Cobweb, jungle leaves en een present builder SF5. Oh. Oké. Ik ben wel benieuwd. Ik ga hem aanklikken en ik zie wat er komt. Just before Christmas ends, you need to build presents for your friend. Build each other presents. Oké. Dat wordt een beetje een soort van Buldorf-achtig idee. Buldorf. Welkom bij een nieuwe Buldorf! Alright, wat zou een mooi plekje zijn om een cadeau te bouwen? Weet niet, op een plat stukje ergens. Of bij de kerstboom. Kijk. Maar we moeten dus iets heel moois maken. En ik geef jou de eer om aan de ene kant te bouwen en ik aan de andere kant. Oké, dus ik ga hier en jij daar. Okay. We mogen niet stiekem kijken. Want dat. Gewoon onder de boom doorkijken. Niet doen. Ik ga aan deze kant van de boom bouwen, dat je het niet kan zien. Okay. Ik ga het heel mooi recht maken. Okay. Ik ga een pracht cadeau maken. Mooi. Okay. Iedereen jaloers zou worden. Is er een grootte die we moeten hanteren? Ja, hoe groot jij het cadeau aan mij wil geven. Dat wordt dan een gigantisch groot cadeau. Ik heb een stukje van de kerstboom moeten slopen. Sorry. Hoe durf je? Niet de kerstboom. Hij stond in de weg, ja. Niet de kerstboom. Alles behalve de kerstboom. It's too late. He died today. Weet je wat de kerstboom betekent voor de kerst? Dat bomen met kerst. Dat er heel veel bomen. Oh, ik heb nu al niet meer genoeg lijmwol. Dus we kunnen beter samen een cadeautje maken. Ik ben nog steeds bezig. Maak maar ander materiaal. Ik heb denk ik ook niet genoeg. Voor mijn part mag je trouwens in het huis lopen. Dat ga ik nu ook doen. We hebben allemaal slingers gaan hangen. En daar kan je heel veel van deze shit pakken. Hey, niet kijken! Ik was niet aan het kijken. Ik liep alleen langs. Ja, je krijgt allemaal boeken voor kerst, Link. Echt waar? Ja. Yes, altijd al gewild. Hè? Boeken. Boeken, that's what we want. Zelfs als boeken krijgen voor je verjaardag. Dat is ook heel leuk, hè? Ja, dus ik wil niks liever hebben dan boeken. Hey. Boeken. Is het dat moment dat je oma een boek geeft voor je verjaardag en jij moet blij zijn? Ik haat je. Ik doe mijn ogen dicht. Ja, goed zo. Oké, ik mag helpen. Ik zit gebukt. Help, ik zit gebukt. Wat gebeurt er? Stik in je buk, ja. Yes, stikt in je buk. Burgersticker. Bijna precies hetzelfde gedaan. Ik heb niet gekeken hoor, maar... Wat doe je daar? You faggot. Ik ben hem even aan het decoreren. Oké, ik ga even torch plaatsen. Dat maakt het super fancy as fuck. Look at it. Oh, die heb ik ook nog. Ik heb er 57. Ik heb ook ontiegelijk veel. Ik weet niet hoeveel. Maar heel veel. Ik ga er kaarsjes op doen. Kijk, kaarsjes erop. Mag je hem eerst uitblazen voordat je het cadeautje pakt? Oh, dat is wel een goeie. Ja. Ik heb ook heel veel kaarsjes erin van. Holy shit. Als kerst zo was, weet je wel. Kerst was het, like this. Ja, als je kerst combineert met je verjaardag. Als je verjaardag bent met kerst, dan doe je gewoon kaarsjes op de cadeautjes. Man, je cadeautjes kerstboom. Kerstboom in de fik. Haar in de fik, broek in de hens. Wauw. Ja, yo, ik ben klaar. Ben je klaar? Juffrouw. Oké. Jij gaat eerst kijken bij mij. Wat je zoveel rode bol, man. Ik had best wel veel rode, hoor. Ik had er 2 over en ik heb een veel... Oké. Nou, laten we... Nou, wat hoort er nou bij een cadeau, Link? Oh my god, please stop it. Nou, er hoort een heel mooi strikje bij met heel veel kaarsen en dan zo'n lintje. En it makes it Christmas perfect. Oh, mooi. Nou, maak hem open. Mag ik blazen? Blaas.
Dat is één. Oké, oké, ik ga hem openmaken. Okay, maak open, maak open, maak open. Hype, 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 oh, hype. Het zijn boeken. Yeah. Boeken van oma. Hey. Hey. Kijk wat in de chest zit. Prachtig. Zijn dit chests? Prachtig. Ah, huh? Waar is die chest? Ah, daar. Daar. Jee, resterende spullen die je niet nodig had. Ik wil trouwens het koekje terug. Oh. Ja, ik wilde hem echt net eruit pakken. Ja, echt waar. Ja. Nee, dat zijn al je cadeautjes. Ik zal hem even dicht doen voor je. Kijk eens aan, mooi spul. Hartstikke mooi. En dan gaan we kijken naar jouw cadeau. Voor mij natuurlijk. Hey. What the fuck have you done, man? Dit is mijn cadeau. Het was mijn idee om zo'n strikje te maken. En dan nog, zeg maar, in een kruisvorm, weet je wel. Echt zo'n klassiek pakje, weet je wel. Ik maak hem open. Ik vind hem echt lelijk. Ja. Oh. Waar is de chest? Oh, zijn enchantment tables? Ik had geen chest, dus gewoon je krijgt dat wat erin zit. Als je me een chest had gegeven. Auw! Niet doen! Oh, mijn chest is leuk door jou! Kom hier! We hebben een pijlenboog aan je gegeven, hier komen! Wow, hij gebruikt. Wow, you bitch! Gebruik maken van mijn cadeautjes, hè? Ja. You motherfucker! Oh, ik zit zelf vast erin, nee. Oh. Niet doen, don't do it. Fuck you. Oh. You die now. Nope. Yeah, al die items. Goed, in ieder geval, dit was de Christmas Miracle. Ik hoop dat jullie genieten van deze twee opdrachten op één video. Ik weet niet of dat leuk is. Oh my god. Zit vast. Yep. Ik weet niet of dat leuk vindt dan al die video's. Elke aparte video of alles gewoon bam in één keer een video. Laat het even weten in de comments wat je leuker vindt. In ieder geval, Jeremy, bedankt voor meedoen. In ieder geval, ik zie je de volgende dag van deze Christmas Miracle. Dat is mijn mening. En dat is later.